Goeien bij deze mooie jong over biodiversiteit en natuur in de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Mooi dat je al naar deze uitzending zegt. Want het is natuurlijk een heel belangrijk onderwerp wat volop speelt in de wereld. En in deze mooie gemeente ik. Deze jong wil de gemeente Noord-Eerst-Friesland graag haar ideeën en plannen presenteren. Maar ze wil net alleen presenteren, maar ze wil graag een gesprek omgaan. Een gesprek met jou als inwoner en de ideeën die jou hebt over natuur en biodiversiteit graag ophelpen. Maar voordat we beginnen met het programma van deze jong, wil ik graag iets citeren wat ik van de week gelezen heb in de kranten. En wat ik wil duidelijk maken waarom biodiversiteit zo belangrijk is. Van de week stond in de krant een onderzoek van Botanic Gardens Conservation. En er stond het volgende in de kranten. Massaal sterven in alle stilte boomsoorten over de hele wereld uit. Een ecologische ramp en een drama voor de biodiversiteit. In de afgelopen 300 jaar is circa 40% van alle bossen op de wereld verdwenen. Vooral gedurende de laatste decennia. Met het verdwijnen van bossen en boomsoorten gaat ook de habitat verloren van veel dieren, insecten, reptielen, vogels en amfibieën. En inmiddels zijn 2 keer meer boomsoorten bedreigd in het voortbestaan dan alle andere soorten van zoogdieren en koudbloedigen samen. Nou, dat doet je natuurlijk wel wat. Hè? Ik ben net alleen nog van die jong gespreksleider, maar ik ben natuurlijk ook inwoner van Friesland. En we willen mogelijk een mooi en duurzaam Friesland hebben. En daar hebben we hier heel hard voor nodig en de opgaves zijn groot. Nou, en daar geven we van jong bij stilstaan. Het programma is als volgt. Wij hebben de wethouder, Verder Breusma, die gaat vertellen wat de ideeën en de plannen binnen van de gemeente. En we hebben 2 experts die wat gaan vertellen over het biodiversiteitsplan van de gemeente. Als je vragen hebt, die kun je stellen. We hebben een WhatsApp-nummer en die, als het goed is dat in beeld, maar het wordt ik wel even herhalen. En dan kun je ideeën en voorstellen kun je inzien. En ik probeer op scherm bij te houden wat voor vragen je aan deze mensen hebt om die in te brengen in de discussie. Het volgende nummer kun je WhatsAppen. 06 12 08 3 04 6. Maar voordat ik het gesprek omga met de wethouder, wil ik graag een animatie laten zien. Hoe zorgen we ervoor dat Noord-Eerst-Friesland mooi groen is en blijft? Want in een groene omjouwing is het noffelijk wenjen, bewegen en moertjen. Uw ideeën voor een groene gemeente hebben wij bondelen in een plan. Hierin hebben we bijgelijks nijtocht over de variatie in bjemmen en planten die we graag weer omsjoggen. We binnen ik nieuwsgierig naar die ideeën. Hoe zocht jou als inwoner naar een groene Noord-Eerst-Friesland? Van bijenhotel ontgeveltuintje of oren-ideeën, wij jaren ze graag. Zo creëren we een natuurvriendelijke omjouwing. Zoek voor meer informatie op noordeerst-friesland.nl/landschap. Nou, dit is al duidelijk. Dit is de oproep van de gemeente om te reageren. En inmiddels is er een site, die is goed gelanceerd. www.noordistfriesland.nl/landschap. En daar kun je al de eerste plannen en ideeën van de gemeente zien. Hier het genoemd zit de wethouder, Verder Breusma. Welkom. Dank u. Je bent de wethouder van Mierskip. Wat houdt daar nou in? Nou, dat houdt in dat ik me bemoei met al die zaken die de Mierskip omgaan. En dat gaat de ene dag het dorpshuizen, de andere dag gaat het over het menen van Bermen. Die overwerren dag gaat het over waterstuinen. Dat is echt in de breedte van wat de Mierskip mee gaat uitsteken. Maar van Joen hebben we het vooral over natuur en biodiversiteit. Hoe moet dat dan zijn? Wat zou de Mierskip daarin kunnen betekenen? Nou, ik denk dat ze er op eigen terrein, op hun eigen tuin wat met de wang kennen. En dan, ja, ik stel me zo voor, bloemen werd bijen en het leven begint bij de bloemen en daarna komen de insecten en gaan ze maar terug. Dus als je daar in de tuin een stukje van realiseren kan, dan is dat prachtig mooi. En ja, ik neem ook nog even het tegelen alsjeblieft die tuin net helemaal vol. Want we willen graag water verslezen. En dat is goed voor de biodiversiteit en dat is ook nog goed voor het afvoeren van het water. Nou, je komt al meteen allemaal wat ideeën en tips. Waar mensen enthousiast op kunnen worden. Maar dan ben ik je bent zelf ook inwoner. Wat heb je zelf met natuur?
Nou ja, ik lees de kranten, ik zie dingen om mij heen gebeuren. En ja, ik word er net vrolijk van. Dat je ziet dat BM-soorten achteruit rennen, dat insecten-soorten achteruit rennen. Had ik 20 jaar alleen op de Aussluitdijk reed, dan moest ik een stapje. Want ja, dat is daar wel net zo natuurvriendelijk, maar dan weer het screen vol megen. Nou, je merkt daar gewoon al dat de natuur in de war is. Ja, klopt. Aan de andere kant zie je natuurlijk ouder dat mensen de natuur ingaan. Het is nog nooit zo druk geweest in de natuurgebieden. En het besef van het belang daarvan. En de koppeling met zoens. Hoe zie je dat? Nou ja, ik denk dat het wichtig is dat de mensen in de natuur recreëren kunnen. Maar je moet ook waar je die natuur ook zien omgaan kan. Dus dat betekent dat je dat op een juiste manier inricht. Zodat wij sturen op als gemeente en als inwoners dat ze goed mogelijk invulling aan kunnen. Ja, want dat is natuurlijk wel nieuwsgierig. Je doet ook een oproep aan de mensen om maar aan de gang te gaan. Maar nou, de gemeente heeft zelf een plan maken. Het is nog net klaar, begreep ik. Dat komt binnenkort in de RIE en we hebben besluit om. Waarom heeft de gemeente nou een biodiversiteitsplan maken? Nou, een hele praktische reden is dat we fusiegemeente binnen. En in elke gemeente wie een eigen plan. Nou, die willen soms ook wel wat verouderen. Ja, we komen uit een tijd waar dat bermen moesten meend wijzen en bermen moesten skien wijzen. Ja, we komen er nou achter dat bermen een hele belangrijke functie herkennen in die insecten. En mensen zien dat misschien in de praktijk ook al. En dat we volle voorzichtiger menen en soms ook echt stroken steen laten, dat die bijen net in één keer voortzogen worden. Ja. Dat is gewoon al heel concreet kan ik een meter maar aan de gang gaan. Ja, en ik merk dat de mensen van die daardoor, van Green, heel graag daar zo bewust mogelijk mee omgaan. En die willen daar graag volgens een versplan mee werken gaan. Ja. Nou, ik ben in ieder geval heel nieuwsgierig wat in het plan stiert. Maar ik begreep ook dat u een platform lanceert wordt. Waar mensen zich kunnen melden. Wat kunnen mensen daarmee doen? Nou, je kan erop zien. Dat is het mooie van het platform. Je kan daar ook op reageren. En ja, wij hopen dat het een beetje levendig blijft. We willen graag eerst, het plan ben ook van 90% een beetje klaar. We willen dat graag verrijken met de ideeën van de bevolking. En, want de deskundigen weten proten, maar de bevolking had vaak hele goede ideeën. En ja, zo willen we eigenlijk zien dat we daar beter invulling aan kunnen. Ja. Nou, heel nieuwsgierig. Dus mensen kunnen zelf zich melden op het platform, zelf hun ideeën aandragen. En we gaan zo meteen wel even in de discussie over hebben wat de gemeente daarmee uiteindelijk wil. Dankjewel, wethouder. Ik wil graag overstappen naar het volgende onderdeel, want we willen nou wat meer de diepte in. En aan tafel zit hier Peter Westerink van het adviesbureau Arcades. En die heeft voor de gemeente een bomen- en groenstructuurplan maken. En Peter zal u eens vertellen wat in het plan stiert en wat inmiddels dus ik op de site beschikbaar is. Peter, nou, succes zou ik zeggen. Dankjewel. Goedenavond allemaal, mijn naam is Peter Westerink. Ik ben landschapsarchitect bij Arcades. En samen met een team heb ik in opdracht van de gemeente een bomen- en groenstructuurplan opgesteld de afgelopen tijd. We staan nu bij het concept bomen- en groenstructuurplan is gereed. En ik mag u vanavond daar de hoofdlijnen van presenteren. In het voorgesprek ging het heel erg over biodiversiteit en het biodiversiteitsplan. Dat stuk komt later vanavond aan bod in de presentatie van Marion. Dit is eigenlijk een nog groter overkoepelende verhaal over de grotere groenstructuren in de gemeente. Ik heb een presentatie voorbereid aan de hand van 3 vragen, waarin ik eigenlijk u een toelichting wil geven wat het bomen- en groenstructuurplan is. Deze vragen zijn eerst, wat is een groenstructuur en een groenstructuurplan? Waarvoor is een groenstructuurplan nodig? Waarom heeft de gemeente ons opdracht gegeven om dit op te stellen? En tot slot de inhoud, wat staat er in het groenstructuurplan? Ik eindig mijn presentatie met een korte vooruitblik naar vanavond, wat er de komende week op het programma staat. Wat is een groenstructuur en een groenstructuurplan? Nou, hier een hele mooie foto van een boomlaan en kolm. Dit is groen, maar ook groenstructuur. Een groenstructuur, als je de definitie hanteert, dat is eigenlijk al het groen van de parken, de plantsoenen, de wegbeplanting in de gemeente. Het is eigenlijk het openbaar groen. Het openbaar groen in uw straat, in uw dorp. Een groenstructuurplan geeft de visie van de gemeente voor de toekomstige groenstructuur. Dus we hebben het over een lange termijnsperiode. En dat is met name belangrijk voor de bomen, want die zijn de dragers eigenlijk van het groenstructuur. En daarom spreken we hier dan ook over een bomen- en groenstructuurplan.
Nou, waarvoor is het groenstructuurplan nodig? De gemeente die is verantwoordelijk voor het beheer en het openbaar groen. En ook de aanleg ervan. Maar om dit goed te kunnen doen, hebben zij een aantal plannen nodig. Zo zijn er beheerplannen, waarin de gemeente heeft vastgelegd hoe vaak het gras gemaaid wordt, hoe de bomen onderhouden moeten worden. Die zijn nodig voor het beheer van het openbaar groen. En er zijn inrichtingsplannen. Inrichtingsplannen waarbij nieuwe ontwikkelingen, nou, wat wordt er aangelegd? En de basis voor deze 2 plannen, nou komen we bij waar we vanavond mee bezig zijn. Dus niet zozeer met wat er echt buiten gebeurt, maar de overkoepelende structuur. Het bomen- en groenstructuurplan en het biodiversiteitsplan, waar Marion nog zo meteen op terugkomt. In het bomen- en groenstructuurplan is de ambitie en de structuur op hoofdlijnen vastgelegd. En dan met nadruk op de boomstructuur en de lange termijn. In het bomen- en groenstructuurplan hebben we de kwaliteiten van de gemeente meegenomen. En die kwaliteiten komen uit de landschapsbiografie. Begin dit jaar heeft de gemeente de landschapsbiografie aan u gepresenteerd. Ook op de website te vinden. Een prachtig onderzoek naar eigenlijk alle kwaliteiten, ontstaansgeschiedenis van de gemeente. En de kwaliteiten van het landschap. En de gemeente wil heel graag deze kwaliteiten verbinden met een groenstructuur en een toekomstvisie. En dat doen we onder andere met het bomen- en groenstructuurplan. Het groenstructuurplan is dus nodig eigenlijk om het realiseren van de ambitie. Die ambitie die kunt u straks op de website ook terugvinden. Maar eigenlijk bestaat hij uit 3 pijlers. We willen graag ons groen volwassen en bomen monumentaal laten worden. En het groenstructuurplan geeft aan wat daarvoor nodig is. We willen graag meer groen aanleggen, waarmee we onze dorpen en ons landschap versterken. En het groenstructuurplan geeft aan, waar zou dit het beste kunnen? Waar wordt de structuur nou echt beter van? En tot slot, een hele directe link met de biodiversiteit en de toekomst. Wat voor soorten kiezen we nou in de toekomst? We kennen allemaal de essentaksterfte, de iepenziekte, hele lanen die gekapt moeten worden. Geweldige aanslag in het landschap. Het is heel belangrijk om serieus na te denken, wat voor bomen zet je nu voor de lange tijd neer? Waarmee we bijdragen aan een toekomstbestendige groenstructuur en aan de biodiversiteit. Nou, straks is het groenstructuur vastgesteld en dan wordt die door de ambtenaren van de gemeente wordt dat plan erbij gepakt. Nou, ik wil hier even kort toelichten waarvoor wordt dat plan nu eigenlijk gebruikt. Nou, bijvoorbeeld wanneer er nieuwe ontwikkelingen zijn. Een uitbreiding van een woonwijk, herrichting van de straat. Dan zal de gemeente, de ambtenaar, zal het plan erbij pakken en kijken van wat is de groenstructuur en hoe kan dit plan daar nou aan bijdragen. Het groenstructuurplan is ook een onderbouwing eigenlijk voor alle ontwikkelingen met het openbaar groen. Over de renovatie, de vervanging van groen en eventueel als er aanvragen komen voor verkoop. Willen we dat als gemeente op deze plek? Of is het zo'n belangrijk onderdeel in het groenstructuur dat we zeggen nee, dat houden we liever zelf. Het groenstructuurplan biedt de bescherming voor de groenstructuur. En dan zowel de huidige groenstructuur als de toekomst waaraan je werkt. Wat staat er in het groenstructuurplan? Nou, zoals gezegd, de ambitie en de visie van de gemeente op de groenstructuur voor de lange termijn. En de kern van het plan vormt eigenlijk een structuurkaart. Dat is een groen raamwerk, een tekening. Die kunt u straks online op het platform bekijken, inzoomen op uw dorp. En daarop zitten allemaal lijnen, gekleurde lijnen en groene vlakken en punten. Maar wat zijn dit nou? Nou, ik heb hier rechts even een aantal voorbeelden van deze lijnen, vlakken en punten. Bij lijnen moet u denken aan de bomen en de beplanting langs de grote wegen, langs de dijken. Bij vlakken hebben we het dan over parken, sportvelden, begraafplaatsen. En punten, dat zijn de bijzonderingen in de groenstructuur. Zoals een rotonde hier in Dokkum, beplant met vaste planten. Dat zijn de bijzondere plekken. Niet al het groen in de gemeente heeft alleen evenveel waarde. In het groenstructuurplan hebben we een indeling gemaakt. Een indeling op basis van de geschiedenis, van de historie. En aan de ene kant en aan de andere kant hoe de beleving en het groen wordt gebruikt. We willen heel graag dat de kwaliteiten vanuit het landschap, dat de dorpen en het landschap met elkaar verbonden worden. En daarvoor pakken we de historie als basis. Beleving en gebruik gaat over hoeveel mensen maken nu gebruik van bepaalde structuur. Hoeveel mensen zien het groen, beleven het. We hebben hierin 3 niveaus onderscheiden. Allereerste niveau is de hoofdstructuur.
Dit zijn eigenlijk de doorgaande belangrijke historische wegen. Het visitekaartje van de gemeente, van het dorp en de stad. Niveau daaronder zijn eigenlijk de entrees van de woonwijken, de grotere woonwijken. Deze zijn eigenlijk vooral in Dokkum en Kollum, waar de entree van de wijk, waar veel mensen gebruik van maken. En tot slot, het derde niveau is eigenlijk de groene dooradering in alle dorpen en wijken. Het groen bij u voor de buurt, het plantsoen voor uw deur. Dat is even zo goed belangrijk. Ik heb even een aantal goede voorbeelden uit de gemeente op een rij gezet om deze indeling voor u duidelijk te maken. Tot nu toe een beetje abstract theoretisch verhaal, maar ik hoop dat we met deze voorbeelden dat het iets meer bij u gaat leven. Hier ziet u de Vlieterpsterdiek in Lichtaard. Een prachtige essenbeplanting, een mooi uitzicht op het landschap, een mooie gezons ernaast. En dit is wel een beeld van, nou, zo zou een hoofdstructuurlijn eruit kunnen zien, als er ruimte is. Hier ziet u ook wel wat er belang is. Nou, misschien ziet u het niet, maar er zitten al een paar kale takken in die essen. Dus ja, er is best wel kans dat er een paar bomen ziek gaan. Nou, en wat doen we hiermee dan in de toekomst? Dat zijn de vragen voor het groenstructuurplan. Ik zei al, hier is de ruimte. Maar het volgende voorbeeld is ook een historische structuurlijn. Dit is een terpring in Hallem. Een terpring, al rond onze terpen. Smalle straatjes, vaak heel erg versteend. Waar het echt zoeken is naar ruimte voor groen. Maar groen is op deze locatie zo belangrijk. Zeker op warme dagen met al die stenen warmen deze straatjes heel erg op. En juist die paar bomen en die haag die kunnen hier voor verkoeling zorgen. In de verte ziet u ook nog een hele grote boom. Die is eigenlijk best wel belangrijk voor deze foto. En sowieso, dit is een grote boom op particuliere tuin. Sowieso zijn bomen in tuinen erg belangrijk. Ik spreek zelf geen Fries, maar ik ving net iets op van tuintjes bestraten en tegels eruit, als ik het goed gesnapt heb. Ik wil vooral ook een oproep doen, plant bomen in uw tuin. Daar draagt u ook bij mee aan de biodiversiteit. En als gemeente willen we dit ook echt faciliteren. Bomen in de tuinen, maar ook in het landschap, de erven. Eigenlijk wat we daar aan beplanting, aan bomen hebben, dat zijn vooral de erfbeplantingen in het, met name in het kleigebied, het noordelijke deel van de gemeente. Maar die zijn zo belangrijk. Nou, bomen zijn sowieso eigenlijk wel belangrijk. Belangrijk ook voor de structuur en herkenning in het dorp. Hier een voorbeeld uit Dokkum. Ik vind dit echt prachtig, de rotonde met de plataan. En ik kan me zo voorstellen, de tijd voor Google Maps, als je iemand moest uitleggen waar je heen moest, dan bij die rotonde met die boom ga je rechtsaf. Dat is ook wat bomen doen. Die geven ook de gebruikers oriëntatie en alvast. Dit is de entree van een woonwijk aan de Waldiek bij de Lidl, ook in Dokkum. Hier sluit aan op de rondweg. En dit is eigenlijk het visitekaartje. In het midden ziet u het, die bomen. Ze mogen nog een stukje groter worden met de vaste planten eronder. Dit is het visitekaartje van een hele woonwijk. Die mensen die achter wonen, die gaan hier hun wijk in en uit, naar hun werk 's ochtends en komen hier weer thuis. En tot slot, de laatste inhoudelijke voorbeeld. Dit is nou het niveau, of het groen bij u in de straat. En dat is heel erg gevarieerd. We hebben hier een mooie groene grasvelden, maar het kan ook de boomspiegel voor uw deur zijn. De boom met het groenvakje eronder. Maar dit groen is zo belangrijk voor de spelende kinderen, voor het dagelijks gebruik. En ik weet even niet meer wat ik wil zeggen. Vervolg. Wij hebben een concept groenstructuurplan opgesteld. En wij zijn benieuwd naar uw reacties. Wij, zoals net eigenlijk is gepunt, we hebben een platform online gezet te bereiken via de link noordeastfriesland.nl/landschap. En op dat platform kunt u alles nog eens rustig nalezen. Ik ben nu echt in een sneltreinvaart door heel wat grove stappen heen gegaan. Hier kunt u op uw gemak het concept nalezen. Kunt u inzoomen op uw dorp, eens bekijken van, nou, wat heeft de gemeente nou voor ideeën met mijn dorp? Wat is nou bij mij de belangrijkste structuurlijn? En u kunt een reactie achterlaten. Daarvoor hebben we een speciale kaart opgenomen, waarop u met opmerkingen uw reactie kunt achterlaten. Deze opmerkingen zijn openbaar zichtbaar, alleen uw naam en contactgegevens zijn privé, vanwege de privacywetgeving. Dus die kunt u met gerust hart achterlaten, zodat wij, dat is waarom wij dat graag zouden willen, u ook een reactie kunnen geven wat we met uw inbreng hebben gedaan.
Op 7 oktober bespreken we het conceptrapport en uw opmerkingen met de gemeenteraad. En daarna stellen we het definitieve plan op. En zullen wij ook naar u terugkomen wat we met uw inbreng hebben gedaan. Eind van dit jaar stelt de gemeenteraad, als het goed is, het definitieve groenstructuurplan vast, zodat wij daar volgend jaar mee aan de slag kunnen gaan. Dank u wel. Interessant. Interessante ideeën ook en een interessante analyse ook. Zometeen krijgen we een andere spreker, maar voordat jij weggaat, Peter, ga ik er wel even aan te vragen. Misschien heeft de wethouder ook nog wel wat vragen. Want je hebt ook echt een pleidooi om meer bomen te planten voor particulieren, maar ook misschien voor de overheid. Maar aan de andere kant, dit gebied is natuurlijk ook kenmerkend van de openheid van het landschap. Dus zie jij nog plekken hier in Noord-Eerst waar je zegt van nou, hier zouden nog wel wat extra bomen bij kunnen? Of misschien wat dorpsbossen of je hebt gelijk. Het is een heel open landschap en dat is ook de kwaliteit ervan. De erven kunnen we altijd volgens mij versterken met beplanting. Maar dat moeten we met de bewoners in gesprek gaan daarover. Als gemeente willen we met dit plan vooral inzetten op de dorpskernen en die te versterken. En dat zullen inderdaad ook wel misschien dorpsbosjes kunnen zijn. En het zuidelijke deel, de Friese Wolde, dat is natuurlijk bij uitstek het boomrijke stuk van de gemeente. Ja, daar is gewoon heel veel mogelijk. Maar de gemeente heeft een grote ambitie voor het planten van meer bomen. Met als ultieme wens om in 2050 voor iedere inwoner een boom te hebben. Nou, dan moeten we toch wel aan de slag. En toch gaan kijken van waar zijn de mogelijkheden. Ja. En ik maak echt een pleidooi voor bomen vanwege de positieve effecten voor het klimaat, voor de biodiversiteit. En algemeen, bomen geven gewoon een fijne leefomgeving. Ja, nee, ik herken het. Ook omdat we landelijk zijn er ook afspraken gemaakt. Omdat er in het klimaatakkoord staat ook van we willen meer bomen in Nederland vanwege het vastleggen van CO2 en daar wil de gemeente ook aan bijdragen. Want als je dit zei hier, serieus, wat ik heel erg benadrukt, cultuurhistorie, het belang, het eigenheid, dat past ik heel goed bij de Mierskip, denk ik. Hè? Ja, dat is zonder meer zo. En ik denk dat een BM-structuur dat ook heel wichtig is voor weet je wijnen. We gaan ook zo'n beetje de helft, zo'n 23.000 BM. Maar ik denk wel dat dat mogelijk is. We gaan natuurlijk geen BM op een CDIC plaatsen. Maar wij kennen in het dorp een heel wat van. En in onze Frieske Wouden via het net wat al een hele mooie BM-structuur is. Ja. Daar kan je ook nog van alles uitvinden. Dus ik denk dat we dat wel redden. Zeker dat we dat uitrieten hier dan. En via het particulier net. Hè. We hoeven het net alleen als gemeente te doen. We moeten vooral de eigen tuin stimuleren. Ja. Maar ik dat er, we willen een BM-plan zien, maar dan ben je misschien wel BM. Zeggen we, die het helemaal goed binnen, die zie ik binnen. Dus daar zal misschien ook nog wel een discussie op komen van waarom met die BM hier nou fut. Nou ja, we hebben al de hele grote BM en kappen, maar vooral vanwege de iepziekte. En Staatsbosbeheer had ik een aantal BM en de bosken. En dat jouwt een enorm onrust binnen de dorpen. Nou, dat snap ik echt heel goed. Ja. Wij zullen dus ook heel goed nadenken van welke BM wij planten. En dan hoop je dat er in ieder geval resistent bent als je in de huidige ziektes. En dat je ook een heel afwisselend palet, dat je net zoals nou met een aantal hoofdstructuren op basis van iepen, dat je dan een hele hoofdstructuur afbreken moet, maar dat je altijd al misgeeft, maar een behind aantal oppakken. Maar dat betekent dus van de gemeente een hele goede communicatie van waar wil je wel BM en waar haal je BM nou weer fut of weer ziekte met z'n vervolgen? Ja, we hebben dorpencoördinatoren die het heel dicht bij de bevolking staan. En ja, ik stel mij ze voor dat die hier een wichtige rol in spelen. En dan komen we daar met elkaar wel uit. Ja, helemaal goed. Peter, ik wil jou bedanken voor jouw presentatie. En er komt Marion, die mag nu aan tafel komen. Maar ondertussen, want dan kom ik inmiddels vragen binnen. Heel goed, gaat terug de mooie successen. Via de WhatsApp 06 12 08 30 via 6. En wie onder andere, die kijk ik meteen ik stellen, over BM. Het gaat vooral van hoe kan de gemeente de BM beschermen?
Dus heb je daar een beleid voor? Nou ja, dat is vooral de juiste aanplan doen. En wij doen ook het onderhoud van de BM. Maar ja, dat moest oude jaren wel eens wat brusker gebeuren dan dat we dat graag doen. Ja. Omdat bijvoorbeeld als je in Dokkum de Jantje Zeepolder haast, de hoofdstructuur is daar Iepen. Ja, als die alle jaar deergaan, dan haast wel een uitdaging als gemeente. Ja, dat lijkt me heel moeilijk om te beschermen. Nou, we zullen die discussie zo meteen denk ik nog wel verder voeren. Want BM, dat is vaak een heel actueel thema. Dat merk ik zelf ook in mijn eigen gemeente. Inmiddels is Marion is aangeschoven. Marion Brommers van het bureau Altenburg en Wiebega. Jullie zijn druk bezig met het maken van groenplannen, biodiversiteitsplannen voor gemeenten. En je hebt ook voor Noordeerst hebben jullie ook een conceptplan, want het is nog niet definitief, begreep ik, hebben jullie gemaakt. We zijn nog bezig inderdaad met de afronding, ja. Helemaal goed. Dus Marion, jij gaat ons vertellen wat er in het plan staat en gaat ons daarin meenemen. Succes. Ja, dankjewel. Ik ga inderdaad iets vertellen over dat plan en over de keuzes van de gemeente wat betreft het biodiversiteitsherstel. Dus het is duidelijk, je bent er al mee begonnen. Het is duidelijk dat het niet goed gaat met de biodiversiteit. En dat is ook de reden dat de gemeente Noordwest-Friesland werk wil maken van het versterken van de biodiversiteit. Maar ja, dan zijn er heel veel mogelijkheden en ook best wel veel vragen van. Je hebt heel veel mogelijkheden. Dus wat doe je dan en hoe doe je dan en waar kun je dat dan het beste doen? Nou, om dat duidelijk te maken wordt er een biodiversiteitsplan opgesteld. En zo'n plan maakt duidelijk wat de mogelijkheden zijn en onderbouwt ook de keuzes die de gemeente maakt. Zo'n plan werkt eigenlijk in een paar stappen toe naar de keuzes en de concrete maatregelen. En dat begint aan het begin van wat is nu eigenlijk biodiversiteit? Want daar zijn heel veel verschillende ideeën over. Maar ook van wat is belangrijk bij het herstel ervan. Het is goed dat je daar een gemeenschappelijk beeld van hebt, zeg maar. En dan vervolgens, waar heb je hier nu mee te maken in de gemeente? Welke landschappen zijn hier en met welke biodiversiteit hebben we eigenlijk te maken? Wat zijn die voor soorten? Want dat is je vertrekpunt, daar ga je op verder bouwen. En dan, als je dat weet, van welke kansen zijn er dan om op die plekken in het landschap, die elementen, de biodiversiteit te versterken? Maar het is ook belangrijk om te weten van wat er al gebeurt, want je begint niet bij nul. Waar zijn anderen al mee bezig? Niet alleen natuurgebieden, maar ook boeren zijn bezig, particulieren, het waterschap, noem maar op. En welke opgaven zijn er vanuit de overheid? Want daar heb je ook mee te maken. Bovendien kan de gemeente ook allerlei rollen spelen. Daar zul je ook in moeten kiezen. Van, gaat het alleen om beheer en inrichting? Of wil je anderen helpen met initiatieven ten uitvoer brengen? Of wil je mensen voorlichten? Er zijn dus heel veel mogelijkheden. Nou, uit dat hele speelveld, daar heeft de gemeente een aantal keuzes in gemaakt waar ze zich voor in wil zetten. En als je die keuzes hebt, dan kun je vervolgens de maatregelen die daarbij horen, die kun je concreter maken. Maar dat begint natuurlijk met wat is biodiversiteit nu eigenlijk? Nou, biodiversiteit, dat is eigenlijk alles wat groeit en bloeit en zwemt en vliegt en kruipt. Dus onder de grond, boven de grond, in het water, noem maar op. Dus alle soorten, plus hun leefomgeving, plus hun onderlinge relaties. En variatie in het landschap speelt daarbij een hele belangrijke rol. Hoe meer variatie je hebt, hoe meer verschillende soorten daar een plekje in kunnen vinden en ook in kunnen houden. Nou, het is juist die variatie die de afgelopen eeuw, zeg maar, heel sterk is afgenomen. En daarmee ook de biodiversiteit. En in grote lijnen kun je zeggen dat juist de fijnproevers, de soorten die strenge eisen stellen, die zijn verdwenen. En je houdt een kleiner aantal, veel minder kritische soorten over. Dus je krijgt veel van hetzelfde. Er heeft echt een enorme nivellering plaatsgevonden in het landschap. Ja, en als je dat dan weer wil versterken, dan moet je eigenlijk een paar stapjes weer op die weg terugzetten. Het is zaak van meer variatie aan te brengen. Om leefgebieden van soorten te vergroten, zodat ze meer ruimte krijgen. Maar vooral ook om een netwerk te vormen, door die leefgebieden onderling te verbinden. Deels gaat het ook om het terugbrengen van elementen die in de loop van de tijd verdwenen zijn. En dat allemaal passend bij de kenmerken van het landschap. Want dat werkt het beste voor de biodiversiteit, om aan te sluiten bij dat wat er eigenlijk van nature hier hoort te zijn. Nou, dit is een luchtfoto van het grondgebied van de gemeente. En dan is het in één oogopslag al wel duidelijk.
Het is groot, het is een grote oppervlakte, maar het is ook niet overal hetzelfde. Er zijn een aantal landschappen te onderscheiden binnen de gemeentegrenzen, onder andere het Buitendijkse gebied, maar ook het Lauwersmeer, of althans een deel daarvan. Aan de zuidrand van de gemeente hebben we het zandlandschap. En een heel groot gedeelte van de gemeente bestaat uit kleilandschap, waarbinnen je nog weer onderscheid kunt maken tussen het akkergebied en het graslandgebied. Maar je hebt ook heel veel dorpen en het stedelijk gebied, wat je eigenlijk ook als een apart landschap zou kunnen zien binnen de gemeente. Nou, en al die landschappen, die zijn verschillend. Die hebben hun eigen kenmerken, hun eigen elementen, maar ook hun eigen soorten die daarbij horen. Het Buitendijkse gebied, dat is de wereld van de zee. Daar heb je kwelders en enorm veel vogels. Het Lauwersmeer bijvoorbeeld, dat is een voormalige delta. Nou, die voormalige zoutinvloed die vind je deels nog terug in de vegetatie, onder andere in duinvalleivegetaties. Maar je hebt ook heel veel nat moeras daar. Ook het Lauwersmeer is enorm belangrijk voor vogels, maar bijvoorbeeld ook voor vissen. Die trekken vanuit de Waddenzee via dit gebied het binnenland in en weer terug. Nou, aan de zuidkant heb je het zandlandschap met een enorme lengte aan elzensingels en houtwallen. En dat besloten landschap, dat is heel belangrijk voor bijvoorbeeld vleermuizen, maar ook allerlei broedvogels. En het kleilandschap is juist weer heel open. Een heel open landschap. Met bijvoorbeeld allerlei oude kreken. Deels akkers, deels grasland. Vooral dat graslandgebied is heel belangrijk voor weidevogels. Maar 's winters bijvoorbeeld ook voor ganzen. En de dorpen en het stedelijk gebied, ja, dat is eigenlijk weer... Dat heeft zijn heel eigen elementen, bijvoorbeeld de parken en de tuinen. Maar ook de stenige omgeving, waar allerlei soorten aan gebonden zijn... die van nature eigenlijk in een rotsachtig gebied horen... maar die hier gewoon de gebouwen en de kerken en zo daarvoor gebruiken. Ik bedoel, denk aan gierzwaluwen of huismussen of vleermuizen. En zoiets als tinsenplanten, die vind je ook in die stedelijke omgeving. Nou, er is dus heel veel variatie in landschap en in elementen binnen de gemeente. Dus als je het over het versterken hebt van biodiversiteit, ja, er zijn enorm veel mogelijkheden. Je kunt aan de slag gaan met grasland, akkers, bermen, noem maar op, gebouwen, erven, bossen. Maar waar wil de gemeente ze nu op inzetten? Nou, de gemeente die heeft ervoor gekozen om vooral in te zetten op maatregelen op eigen terrein, dus op gemeentelijk eigendom. En bovendien vooral in te zetten op het verbeteren van de omstandigheden voor insecten. En daar zijn een aantal redenen voor aan te geven. In de eerste plaats is er op die manier, door het op eigen terrein te doen, het snelst resultaat te boeken. Iedereen is denk ik wel bekend met het feit dat het enorm slecht gaat met de insecten vooral. En de verwachting is dan ook dat als de gemeente maatregelen neemt om die insecten, het leven van die insecten beter te maken, dat daar heel veel draagvlak voor zal zijn. Ook geldt dat insecten aan de basis staan van heel veel kringlopen en voedselketens. Dus dat betekent dat als je iets goed doet voor de insecten, dat dat vaak ook goed is voor heel veel andere soorten. En bovendien kan de gemeente een belangrijke bijdrage leveren aan het biodivers netwerk door op haar eigendommen maatregelen te nemen. Dat sluit goed aan bij wat andere partijen doen op hun terreinen. Nou, en naast die keuze om maatregelen te nemen op eigen terrein en vooral gericht op insecten, wil de gemeente graag praktische initiatieven helpen van vrijwilligers en dan vooral van georganiseerde vrijwilligers. Dus groepen als natuurlijk Verskaat of Twirre. En ook dat zal in de meeste gevallen betrekking hebben op gemeentegrond. En verder blijft het natuurlijk zaak om in te spelen op allerlei actualiteiten en opgaven vanuit de overheid. Denk aan het opvangen van piekbuien, de toenemende hete zomers waar je wat mee moet. De wens om meer bos aan te planten vanuit de overheid. Nou, dat zijn allemaal zaken die raken aan het landschap. En daar kun je dus ook heel veel mee doen voor de biodiversiteit. Maar ook zoiets als woningisolatie. In die woningen leven mogelijk gierzwaluwen of vleermuizen. Nou, als je die woning isoleert, dan zul je daar iets mee moeten. Dus dat zijn zaken die sowieso doorgaan.
als je nu die keuzes gemaakt zijn, dan kunnen we inzoomen op, als je dan maatregelen daarvoor wil nemen, wat dan en hoe dan en waarom dan? Nou, we gaan eerst even kijken naar een filmpje over geveltuintjes. Nee? De oude 2 dagen hebben wij ons bezig gehouden met de geveltuintjesactie van gemeente Noord-West-Friesland. En de gemeente die had daarin participeerd door middel van het verwijderen van de bestrating, de fundering en het ombrengen van de padgroen. En de bewoners zelf die maken de plantjes erin zetten. Wij hebben zeker van het huis. Daar had de gemeente een stuk uit de bestrating halen. Vervolgens hebben wij 4 mooie stroeken omgebracht. En wij hopen dat die aan zijn vrij grut worden. En dan hebben we mooi groen hier in de steeg. Ik ben van de wijkraad Binnenstad van Dokkum. En we dachten dat het leuk zou zijn als er ook wat meer groen en wat meer bloemetjes en wat meer kleurigheid in de binnenstad zou komen. En zo kwamen we op het idee van de Geveltuintjesdag. De Geveltuindag helpt mee aan het vergroenen van de stad. En dat vinden we belangrijker. Hoe meer groen in de stad, hoe beter het is. Dus daar maar bewijs mee wijzen. En het lijkt heel geslaagd. Nou, na dat filmpje zal ik een paar van de maatregelen even bij langslopen. Het kan lang niet allemaal, maar dit zijn een aantal voorbeelden. Een van de maatregelen heeft betrekking op grasland in het openbaar groen. En daar heeft de gemeente nogal wat oppervlak van. De insteek is om door aanpassing van het beheer gevarieerd en kruidenrijk grasland te ontwikkelen. En dat kan onder andere door te maaien en dat maaisel af te voeren. Daardoor ontstaat er meer ruimte voor kruidenrijke planten. En die kruidenrijke planten zijn heel belangrijk omdat die als ze bloeien voedsel bieden aan insecten. Het is ook belangrijk om minder vaak te maaien, zodat die kruiden ook kunnen gaan bloeien en ook zaad kunnen zetten. En het is bovendien belangrijk om, als je dan maait, wel steeds delen te laten staan. Omdat je dan zorgt dat er steeds voedsel voor die insecten blijft en ook plekjes zijn waar ze kunnen overwinteren bijvoorbeeld, waar ze dekking hebben. Een andere manier is om bijvoorbeeld lokaal delen op te hogen of af te graven, zodat je wat meer variatie in omstandigheden krijgt, bijvoorbeeld meer variatie in nat en droog, waardoor je een gevarieerdere vegetatie krijgt waar de insecten ook weer van profiteren. Nou, hier zijn wat voorbeelden van kruidenrijke vegetaties. Boven een situatie in Kolm met onder andere veel klavers. En onder een plekje elders in Friesland met onder andere veel ratelaar. En daar zie je ook dat naast het pad het vaker gemaaid wordt dan op iets grotere afstand daarvan. Nou, een andere maatregel betreft de bermen. En ook daarvan heeft de gemeente enorme lengte. En ook hier is het zaak om met aangepast beheer kruidenrijke vegetaties te ontwikkelen. Eigenlijk om dezelfde reden als net voor dat grasland. Meer kruiden ontwikkelen, zodat er aanbod is aan voedsel voor insecten. Dus maaien en afvoeren, zodat het langzamerhand wat voedselarmer wordt, er meer plek komt voor kruiden. Minder vaak maaien en ook steeds delen laten staan. Nou, hier zijn ook wat voorbeelden van die ecologische bermen. Boven een plek in Kolm, waarbij een deel net gemaaid is en een deel is blijven staan. En onder een mooie soortrijke berm in Dokkum. Een andere maatregel heeft betrekking op bosjes en bomen en boomgroepen. Ook daar kun je de functie voor insecten versterken. Onder andere door meer variatie aan te brengen in de soorten. Kies vooral voor soorten die bloeien of die vruchten hebben. Dan zorg je voor aanbod voor insecten en voor andere soorten. Het kan bijvoorbeeld gaan om meidoorns of lijsterbes, maar ook bijvoorbeeld om lindes of om vruchtbomen. Denk aan appels of kers. Maar ook het aanbrengen van meer variatie in structuur is belangrijk. Bijvoorbeeld door dood hout neer te leggen of te laten liggen, door takkenrillen te maken of juist door plekjes met kale grond aan te brengen.
bomen oud laten worden. Dat is ook heel belangrijk. Maar je kan ook denken aan het ontwikkelen van geleidelijke overgangen van hoog naar laag. Dus van bos naar via struiken naar ruigtes en naar gras. En zeker als je dat op de zonkant doet, dan kunnen daar heel veel soorten van profiteren. Nou, hier zijn ook wat voorbeelden. Bijvoorbeeld het Dokkumerlaantje met heel veel variatie in hoog en laag. En dood hout in het Tolhuispark. Maar naast die graslanden en die bermen en die bossen kun je ook denken aan hele andere maatregelen. Bijvoorbeeld de aanleg van vlinderidylles. Dat zijn bloemrijke plekken die speciaal aangelegd zijn voor vlinders en voor andere insecten. Of aan nestelgelegenheid voor vogels of voor vleermuizen. Denk bijvoorbeeld aan een oeverzwaluwwand of vleermuisbomen of vleermuiskasten. Hier zijn 2 voorbeelden van vlinderidylles. 1 in Drachten en de rondweg in Dokkum. En de laatste stap is dan, waar kun je dan die maatregelen het beste uitvoeren? Nou, daar wordt nog druk aan gewerkt momenteel, maar er zijn wel een paar hoofdlijnen aan te geven. Het allerbelangrijkste is het bouwen aan het netwerk. Dus het liefst neem je maatregelen op korte afstand van andere plekken die al gevarieerd en kruidenrijk zijn. En dat hoeven echt niet alleen maar plekken van de gemeente, op gemeentelijk eigendom te zijn. Want een netwerk bouwen, dat doe je met z'n allen. Dus dat kan ook aansluiten op een natuurgebied of op een natuurvriendelijke oever van het waterschap. Of op mooie gevarieerde tuinen van burgers. Of op kruidenrijke randen in boerenland. En denk bij die verbinding dan ook aan de verbinding tussen stad en dorp en het buitengebied. Want er zijn allerlei soorten die dus in die stedelijke en dorpsomgeving leven, maar die wel gebruik maken van het buitengebied. En die kunnen zo makkelijker heen en weer. Nou, insecten zijn zonliefhebbers, dus neem maatregelen vooral daar op de zonkant. Dus plekken waar de zon een groot deel van de dag in kan schijnen. En het laatste punt, wat daar ook al meer voorbij gekomen is in deze presentatie natuurlijk, is zorg dat het past bij de kenmerken van het landschap. Dit was mijn laatste plaatje. Dankjewel, Marion. Mooi inspirerend verhaal met mooie beelden en foto's. Ik zou Peter willen uitnodigen om aan de tafel aan te schuiven. Inmiddels komen de vragen binnen. Heel mooi. Er komen vragen aan onze gastsprekers, maar ook aan de gemeente, of wat de gemeente zou kunnen doen. Maar ik zou eerst even willen ingaan op het verhaal wat Marion heeft verteld. En de kern van jouw boodschap is ook begin met insecten. Hè? Dat is een beetje wat ik hoor. Maar ik zie dus ook heel veel initiatieven bij mij in de omgeving met bijenweiders, bijenlinten. Maar ik vraag me soms ook wel eens af, helpt dat überhaupt? Als je kijkt naar hoe dramatisch het soms gaat met insecten. Wat is jouw beeld erbij? Mensen gaan krijgen energie, wel aan de slag door jouw verhaal. Hoe draagt het daaraan bij? Nou, dat ligt er heel erg aan hoe het gebeurt en waar het gebeurt. Dat heb ik ook verteld. Want het is gewoon heel erg belangrijk om verder te bouwen op dat wat er al is. Want er is gewoon volume nodig, er is veel nodig. Die beesten die moeten een plek hebben, ook als het kouder is of als het warmer is. Of ze moeten kunnen overwinteren, noem maar op. Dus er is echt ruimte nodig en variatie. Maar daarbij geldt wel dat alles wat je toevoegt, dat helpt. Maar doe het dan wel het liefst in de buurt van andere dingen. Dus denk in dat netwerk. Bouw met elkaar en dan echt met alle partijen aan zo'n netwerk. En dan kunnen alle kleine beetjes helpen. Dus eigenlijk is een ook oproep, ga je verenigen, ga in de buurt wat organiseren vanuit het dorp. Ik vond ook wel een heel mooi voorbeeld dat je dus ook in zo'n in stedelijk gebied, dat je dus ook gewoon aan de wanden en met de planten aan de gang kunt gaan. Maar je hoort ook wel eens, en ik moet even denken aan vanuit de agrarische collectieven, hebben ze een nieuw slogan. Roegte is het naar je mooi. Ja. Dat ken jij waarschijnlijk. Hè? Dus oftewel van lid maar groeien en dat is ook heel mooi. Maar we zien natuurlijk ook mensen die dat ook gruwelijk vinden. En hoe ga je daar dan mee om? Want het moet wel een beetje netjes blijven. Nou, het moet juist niet te netjes voor de biodiversiteit. Dat is heel belangrijk. En ik denk dat dat ook goed is om te vertellen van waarom dat belangrijk is. Want ik denk dat je het kunt waarderen als je weet waar het voor is en wat de waarde ervan is. Dat brandnetels vol kunnen zitten met rupsen van vlinders. Dat wil niet zeggen dat je overal brandnetels hoeft te hebben, maar af en toe een stukje met
brandnetels of dat soort soorten, distels bijvoorbeeld, dat kan enorm belangrijk zijn voor de insecten. Ja. Dus het verhaal erbij vertellen is gewoon heel duidelijk. Neem mensen mee, geef excursies, hou verhalen, vertel het door. Dat is gewoon heel belangrijk. Want we zijn het niet gewend om op die manier te denken. Nee, we zijn het gewend om allemaal aan te harken en mooi te maken. Ja, en vroeger waren die soorten er allemaal vanzelf. Maar dat is niet meer zo. Dus we moeten met z'n allen ons best doen. Want dat is even de vraag aan de wethouder. Zie je daar een rol van de gemeente om de bewustwording van de inwoners te vergroten? Ja, zonder meer. Dat is heel wichtig dat we dat doen. En ja, dat hebben we van Jon en met Dwaande, denk ik. En ik inderdaad. Dus juist, ik vond mooi die voorbeelden die nog eens te zien hebben. En dat is juist dat we eigenlijk dan net het plan klaar. Maar je serieus greenmeiwerkers al alleen nog randjes mee en de verkeersveiligheid speelt ik er al. In het dorp zelf zal wat meer meend worden dan in het boetegebied. Maar je ziet al dat dit min of meer spontaan ontstaat. Maar ik ben mij ook eens, wij hebben nog een generatie die het juist alles 2 keer in de week meent. Ja, dat is soms nog wel eens moeilijk. Maar aan de andere kant jerk ik wel eens, en ik weet net dat dat in deze gemeente zo is, maar dat de gemeente ik wel eens klepelje en de bermen nog net goed onderhouden, zeg maar. Want daar zit natuurlijk enorm volle winst. Ja, ik weet net wat net goed onderhouden is, maar dan mij wissel krijg welke brilletje op. Ja, klopt. We zien hier dat er in gedeeltes meend wordt dat er vanuit verkeersveiligheid randjes meend wordt bij de dikloons. En dus daar is het nodig in te doen. Ik weet ook dat Green meer telefoontjes krijgt bij verzieken om te menen dan om net te menen. Maar ja, het is wel een belangrijk part van uw landschap. De rijden van de boer bij productie grijden aan. Nou, daar zie ik niet van. Maar wat we ervan kennen, ja, de boeren zo'n ik 5%. En dat just ik al dat gebeurt. En dus het is maar elkaar, dan kunnen we hier echt wat aan doen. En dat doe ik together met de provincie en ik in ANO-verband, het verband hier van Noord-Friesland. Ja. En daarin ben we together ik wat geerwerkje, zodat net erbij bij de grens van dan toen model stappen en dan oer hebben naar Noord-Eerst-Friesland. Nee, we willen de PBR in goed is een goed beheer in te maken. Dat is ook een kenmerk van natuurlijk ons in gang. Hè. Die dat is zo mooi, die hebben wel oer. Ja. Uiteindelijk overleeft hij alles en iedereen. Maar nou, jij het verhaal, hè, want dat is we hebben het van hun oer, dat giet ik oer meest oproepen aan de gang te gaan. En er komen nou ook vragen binnen. Hè. Er zie je bijvoorbeeld die een heel concrete vraag heeft van ik wil graag wat advies hebben. Hè, om in dit geval een veldje wat op mij in te richten. Kunnen ze dan bij de gemeente komen? Nou, dat wil we eigenlijk wel vinden. Ja. Wat je zei in het begin van, je hebt van die coördinatoren. Zo'n die daar een rol in? Dat is een stukje leefbrens. Die gaan natuurlijk zelf net alleen nog met de bijken zo'n gang wezen. Maar het is wel een onderdeel daarvan worden. En ja, de gemeente zal steeds meer een adviserende rol daarin krijgen. Maar dat geldt ook voor andere beleidsterreinen. Als we altijd dachten dat de staat alles regelen moest. Nou, dat is gelukkig een beetje hoger. En ten overal vertellen van hoe je dwang kennen en wat het hegere doel is. Ja, nee, dat is helder. En probeer mensen erin mooi te krijgen. Ja. En jou zelf een goede voorbeeld. Maar, dat wij het steen letten. En de man die daar wennen denkt van nou, ik meer het toch wel even. Ja. Als het net op die dag, dat is toch een kwestie van voorlichting om dat te voorkomen. Ja, dat snap ik. Ik wil even naar Peter, ik wil even naar Peter overgaan. Ook qua taal. Jij werkt ook in heel veel andere gemeenten. Hè? Je kijkt, als je nu naar deze gemeente kijkt, hè, je zegt van, ik zie dus de kans voor bomen, waar we het net over gehad hebben, die dorpsbosjes. Maar zie je daar ook verschillen? Hè? En heb je daar ook een advies voor de gemeente of voor de inwoners? Ik zie de bewoners nog niet zo snel overal bomen planten, maar misschien is dat ook een idee. Hoe zouden ze dat kunnen doen? Ik denk dat we de waarde van bomen moeten inzien. En dat is dus ook wel echt de voorlichting en het belang van bomen.
Ja, mensen vinden bomen ook een beetje lastig. Hè? Ja. In de herfst, bladeren die vallen, je moet het weer opruimen. Het is makkelijk om het te kappen. Maar aan de andere kant, ik merk ook wel een omslag in denken. Dat is zelfs met biodiversiteit de afgelopen jaren, zeker de voorgaande 2 warme jaren. Hè, dat mensen toch in de tuin een beetje puffen in de zon. Dat toch een beetje schaduw ook wel lekker is. En dat is denk ik wel een ontwikkeling in de tijd die we nu maken. Ja, en als je over een boom, als je er 10 jaar wat wil hebben, ja, dan moet je hem morgen planten. Dus dat is het ook. Het is wel iets voor langere termijn. Ja. Ja, en het is natuurlijk een hele open gemeente. En ja, dat is ook het karakter, nou, zou ik wel bijna zeggen, hier ook wel van de mensen. En volgens mij moet je daar ook heel zorgvuldig mee zijn. Dus niet lukraak overal maar wat dingen gaan planten. Nee, juist heel zorgvuldig inpassen. En dat wil ik nog wel zeggen, in het Groen Structuurplan hebben we dat op hoofdlijnen aangegeven. Maar de gemeente gaat juist in het vervolg, met de vervolgstap de inrichting. Ja. Dan gaan ze dus heel precies kijken. En wat betekent voor de plek en ook met de mensen in gesprek. Maar er zit wel een kaartbeeld op de website. Waar je ongeveer kunt zien van daar zit je te denken. Van, daar zou je eventueel bomen kunnen planten. En waar ook niet. Maar dat moet nog wel verder invulling krijgen. Nou, op de kaart staat eigenlijk de groen wat er is. De hoofdstructuur, de gewenste hoofdstructuur. En ook kunnen mensen zien waar de structuur eigenlijk versterkt kan worden. Ja. En dat is precies wel waar het in eerste instantie zoeken is. Hè. Als je meer groen wilt hebben, nou, kijk dan in eerste instantie als gemeente naar die locaties en ga daar kijken. Maar ja, dat is niet zo makkelijk. Hè. Een straat die trek je ook niet zomaar overhoop. Een parkeerplaats heeft ook iedereen nodig. Dus ja, dat is een heel vervolg wat hier de komende tijd aan vastzit. Ja. Ja. Misschien een mooi voorbeeld. We zijn op het moment in een van de weken in Dokkum op het Voerlaan met nieuwe riolering in. Ja. Nou, daarin hebben we dus al een manier de diktaal zetten dat er vriendelijker wordt. Maar wat mensen direct ook een BMA-plan daarbij. En ik een legerbeplantingplan daarbij. Ja. En als dat in de komende 20 jaar zo doet, dan komt het een heel eind, denk ik. Ja. Het is ik werkmarge op dat moment. Vaak wel, ja. Ja. En wat Peter ik aan van het ik tiert nodig. Hè, voordat zo'n BM een beetje groot is. Voor zoals het effect heeft. En een mindset van, om het even in Geefries te zeggen, van de mensen. Ja, dat verstond ik ook nog. En het plan hoeft ook niet morgen klaar te zijn. Dat wil ik ook bij aangeven. Hè. Bomen hebben tijd nodig, dit plan heeft ook tijd nodig. Ja, en dat is wat de wethouder ook net zei. Ik kreeg er een vraag binnen, maar dan even uit de bescherming. Hè, want hier trek ik even over. En de vraag zeg ik had de gemeente net een soort verordening zo moeten maken om de BM te beschermen. Zit je hem daar aan te denken? Nou, er is al een gedeeltelijke bescherming in de omjouwingsplan. Bijvoorbeeld hoe neemt het ook alweer in de woorden, naast die mooie land met de BM ertussen. Ja. Dat is beschermen in de BM-bal is ook beschermen. Hè, dus, maar wij denken op het moment wel na om een veroudering te maken. En we willen eigenlijk net naar een systeem dat wij alle BM in kaart brengen, want dat is net bij te horen. Maar wel naar een veroudering dat je bij bepaalde diktes toch een vergunning denken. Ja. En dat de structuur behouden wordt. Ja. Net die individuele BM. Nee, maar, dat vooral die structuur en dat heel wichtig is. En dat is ook het naaie beleid eigenlijk. Dat die structuur, die willen we zo sterk mogelijk maken en versterken. Ja, en dat gaat dan vooral in het buitengebied, neem ik aan. Of ik zie ook wel een mogelijkheden in parken en dorpen. Ja. Ben ik net zo'n beroer. Nou, volgens mij lees er juist heel veel komen, maar juist in het stedelijk gebied. Hè, ik denk maar dat het warmer wordt. Ik ken zo'n BM heel veel koelte. Dus dat is... Ja, met jou heb ik een hele ongename omjouwing. Hè. We hebben Loetje de Jong van u is met de binnenstad tuntjes is maar daar heel mooi mee bezig geweest van hier. Nou, als je in de binnenstad komt, dat is gewoon schitterend. Dat ben je BM. Maar dat maakt het wel een stuk bewustzijn los van mensen. En ik teken de flinters op de komen. Ja, precies. Ja. Ik kreeg nou een orenvraag binnen. En ik krijg dan seintjes dat we het einde wat naden. Maar ik wil graag in ieder geval nog een aantal vragen daarbij even stilstaan. En vooral duidelijkheid, giet er ook maar vragen stellen. Hè, dat ken nog steeds. En de gemeente die komt dan ik letter op waarom. En alle ideeën en suggesties zet ik op de website. En dan giet de gemeente ik verder mooi. Maar er kwam nou een idee om maar greendaken aan de gang te gaan.
Sommige gemeenten hebben er beleid voor om dat te stimuleren. Hebben dat soort ideeën ik? Of misschien moet dat nou inbracht worden in de discussie? Het wordt in een discussie inbracht. Prachtig mooi. Ja. We hadden het nog net als prio 1 op de lijst. Maar ik denk, dat kan bij mij helpen in diversiteit. Ja. Het maakt het hierbij en net uit dat ze op grond zetten op het dak. Nee, het is soms wel eens ingewikkeld. Wij hebben op kantoor inmiddels een green dak. Bij de historische panden met het oppasje. Maar wij zijn een Rijksmonument en we hebben een green dak kregen nu inmiddels. Dus het kent dus wel. Het kent, want ik dacht op wat technische problemen is u ervaren. Want we hebben een hele serie groene daken al in uw gemeente. Ja, oké. Maar dat mij wel heel goed en zorgvuldig. Maar als mensen de vragen van hoe doe ik dat en dergelijke, dat ze dergelijke interesse hebben, soms dan ik naar de gemeente kunnen bellen? Wij hebben dus groendeskundigen in de gemeente en die werden vast voor wat je heen maakt. Ongetwijfeld. Ja. Daar ben ik heel goede websites voor. Nou, ik hier nog een laatste vraag aan Marion en dan wil ik jou het laatste woord, Jan. Marion, meestal ben ik sowieso enthousiast over het verhaal die je verteld hebt, dus complimenten daarvoor. Maar ze willen graag bijvoorbeeld die cruderiekiet. Hoe doe je dat? Hè? Jij hebt er wel iets over verteld. Dus het is ook aan de ene kant dat verschalen. Ik denk niet dat je pleit voor overal maar zaad neergooien. Nee. Maar wat zou jouw tip zijn voor mensen die met kruidrijke bermen aan de gang willen? Nou, begin gewoon eens met... stel dat je in je eigen tuin begint gewoon eens met minder te maaien. Kijk eens wat erop komt. Dan zie je al, het begint met madeliefjes, met klavertjes, noem maar op. Als je die laat bloeien en je maait niet de volgende keer niet alles weg, maar daar een beetje omheen. En zo neem je elke keer een ander stukje. Daar begint het al mee. Ja, dat doen wij zelf thuis ook. Gewoon niet gezond 1 keer, maar gewoon in gedeeltes gaan maaien. En de overhoekjes die laat ik wat de natte gedeelte gewoon laten staan. En het is belangrijk om het maaisel af te voeren, in bermen ook. Want als je klepelt, dan laat je het liggen. Dan blijft het voedsel rijk en bovendien komt er een dikke laag op te liggen. Dus dan is er helemaal geen plek om te kiemen. Dus dat is het. Er moet plek zijn om te kiemen. Het moet niet te rijk en je moet niet te vaak maaien. Hele eenvoudige tip in feite. En haal het wel weg uiteindelijk. Ja. En ga niet met kunstmest aan de gang, neem ik aan. Nee, dat vooral niet. Nee. En dat vooral niet. En als je dan wil zaaien, het is beter om het niet te doen, maar als je wil zaaien, doe dat alsjeblieft met soorten die daar horen. Er zijn hele goede mengsels voor. Dus doe het met soorten die in dat deel van het landschap horen. En zeker zaad wat niet behandeld is met gif. Want dat komt rechtstreeks in die insecten terecht. Dus dan dus als mensen er nog niks aan. Daar zaad willen kopen, ga dat ook even controleren. Doe dat bewust. Ja, het kost ook wat meer, maar dan heb je ook meer. En het is waarschijnlijk ook duurzamer, omdat die soorten die horen op een plek, die blijven daar ook langer. Soorten die er niet horen, die zijn ook na 1 keer bloeien weer verdwenen. Ja. Dus wat je dan krijgt is eigenlijk een soort pop-up snackbar voor die insecten. Want er is even wat, maar vervolgens is er niks meer. Waar moeten ze dan heen? Nee, precies. Het is niet bestendig. Ja. Dankjewel voor de tip, Marion. En Peter, jou ook bedankt voor jouw inspirerende verhaal. En wat ik al zei, dat valt ook terug te lezen, te zien op de website. Nou, we zijn op het einde gekomen van... ik vond het zelf een heel boeiende en hele interessante avond. Ik heb zelf ook weer het een en ander opgestoken. Maar ik zou graag het laatste woord geven aan de wethouder. Want die moet ook de komende tijd aan de bak. Ja, en je mooit in het Friesland. Net de 4 ambters. Want en de mensen die het mij grieën dag en nacht bijna aan de gang binnen. En ik vind het prachtig mooi om te zien dat binnen uw eigen afdeling ik al resultaat in de foto's is. En dat je al verschillende methodieken sjoggen in het land. Maar we moeten dit met elkaar doen. We kunnen als oerhiet van alles bedenken. Maar we zullen dit together met de bewoners en met de bewoners van de dorpen, maar ik met de boeren, wat ruimte en mogelijkheid is in een gezamenlijkheid met andere gemeentes. En dat hebben we ongetwijfeld deze delgang van insecten en daarmee vogels en verdere beesten het zien horen kennen.
Dankjewel. De opgave is zagrut. We kennen het alles bij de gemeente lezen. En dus ik een oproep om zelf aan de slag te gaan. En je hebt met de website, met het platform en met de plan. Nou, je hebt een goede aanzet, Jan. Ik heb nog één vraag. Hè, dat is als laatste, dat we begonnen, komt er een subsidieregeling? Wie de vraag nog? Nou, er is wel heel takken hier gereserveerd om deze plan handen voor te gaan. Helemaal goed. Dat is nog een mooie. Dat is goed om te hebben. Ja. Ik wil graag iedereen die naar deze uitzending zoen heeft bedanken. Nogmaals, op de website kun je het weer op zien. Dan kun je deze uitzending nog eens een keer zien. En ik hoop misschien dat nog een keer. Ontzettend.